Hier in Heikant zijn ze trots op hun gemeenschapscentrum. En terecht ook, want het ziet er nu heel mooi uit. Maar de afgelopen jaren was dat niet zo en het was eigenlijk een doorn in het oog. Maar het is opgeknapt en daar gaan wij zo over praten met de voorzitter van het dorpshuis. Ja, dat klopt. We zijn aan de slag gegaan met het heiken. Met name de buitenkant was heel lelijk. De buitenkant van de sporthal, die was helemaal aan het afbladderen. Hij voldeed niet meer aan de isolatiewaardes. Dus met hulp van de gemeente, met een mooie subsidie, hebben we de gymzaal aangepakt en die een nieuwe buitenkant gegeven. Ja, dat was al een aantal jaren wel een beetje doorn in het oog van dorpsbewoners. Ja, op dorpsraden, jaarlijkse dorpsraden kwam dat regelmatig terug dat dat een doorn in het oog was. En het was eigenlijk een schandvlek voor Heikant. En maar we zijn blij dat we dat hebben kunnen aanpakken. Ja, welke verenigingen maken er zoal gebruik van dit buurt-dorpshuis? Ja, nou ja, gemeenschapscentrum, best wel veel. Dat gaat van gymnastiek tot dansen, tot de duivensportvereniging, biljarten. Hier wordt ook gekaart, boogschieten. Afijn, je kunt zo alles wat een dak boven zijn hoofd nodig heeft, vindt hier onderdak. Ja, en jullie zijn ook nog echt terug naar de roots gegaan, want ik zie heel veel vlas hier ook nog terugkomen. Dat is bewust, hè? Ja, dat is nog van het vorige bestuur geweest. Die hebben hier de binnenkant een jaar of 4, 5 geleden serieus aangepakt, samen met vrijwilligers. En daarbij is het thema vlas, wat toch een thema is in Heikant, teruggekomen in het interieur. Heel mooi. Ja, echt een vlasdorp. Een vlasdorp, zeker weten, ja. Staan er nog dingen op de rol? Ja, nou ja, goed. We zijn wel van plan om nog wat dingen aan te pakken. Mogelijk zijn maar serieuze investeringen. Op termijn, als het gaat om verduurzaming, wellicht het dak van de gymzaal is ook nog een keertje aan de beurt. Maar goed, dat is wat middellange termijn. De toekomst ligt er goed bij in Heikant. Ja, nou ja, het kost allemaal wel een lieve cent. Dus zonder steun van de gemeente kan het ook niet. Maar daarom willen we het ook niet allemaal tegelijk uitvoeren. En moet het, een soort stap voor stap naar een mooie toekomst. Ja, inderdaad, dat is het idee. Ja.